Hallo allemaal, we zijn weer druk bezig met de voorbereidingen van Nieuwe Honden. En dit jaar is het specialer dan ooit, want Nieuwe Honden bestaat 10 jaar. Dit is zeker een editie die je niet wilt missen. Voordat ik het thema aan jullie bekend ga maken, gaan we eerst even terugblikken op de thema's van afgelopen jaren. Calling out farther off, hold fast and we will watch the flames burn on and on the mountainside. I've been looking so long, I've been looking for freedom, till the sun goes on. Het leven, dat is het thema wat centraal staat dit jaar. Van begin tot eind krijg je alles mee. Zometeen gaan we spreken met Dylan en Dishan om te kijken hoe ver zij zijn met de voorbereidingen van dit jaar. Ja, door COVID-19 is er sowieso veel meer online les, wat denk ik veel meer druk voor jullie veroorzaakt. Kun je daar misschien iets meer over vertellen nog? Ja, het heeft natuurlijk heel veel invloed op de show zelf. Ik denk het allergrootste is zelfs dat er bijna geen of weinig publiek tijdens de show zelf aanwezig mag zijn. Ja goed, we werken in bepaalde zones in het theater waar je wel een mondkapje op hoeft, waar je geen mondkapje op hoeft, waar zelfs zones waar bepaalde mensen gewoon niet mogen komen. Maar ja, desondanks streamen wij toch de show, streamen wij gewoon live. Dus ja, we proberen wel dat zoveel mogelijk mensen alsnog naar de mooie show kunnen kijken. Nou hoor je Dishan. Ja, dit is nu het derde jaar dat je meewerkt aan Nieuwe Honden. Merk je verschillen tussen toen en nu? Het is natuurlijk, elk jaar krijg je iets meer verantwoordelijkheid erbij. Bijvoorbeeld het eerste jaar heb ik echt als assistent meegelopen. En nu zit ik echt in een projectleidersfunctie. Dus dan heb je meer verantwoordelijkheden en meer creatieve vrijheid die je dan ook in het idee kan stampen, zeg maar. Oké, en ja, hoe kijk je daar eigenlijk tegenaan dat dit het laatste jaar is dat je meewerkt? Ik vind Nieuwe Honden zelf echt wel een superleuke productie aan mee te werken. Maar na 4 jaar heb ik wel zoiets van, het is nu ook wel goed geweest en we kunnen doorgaan naar de volgende stap in mijn carrière, zeg maar. Ja, we weten allemaal, deze editie is een beetje anders dan normaal. Wat wil je nog eigenlijk leren dit jaar? Ondanks dat de crew wel van elkaar afleeft, probeer ik eigenlijk ervoor te zorgen dat we wel gewoon één visie hebben en dat we met z'n allen in één trein vooruit kunnen. En dat is wel iets heel leuks wat er eigenlijk dit jaar bij komt kijken. Je hebt een groot hart voor Nieuwe Honden, dat weten we eigenlijk allemaal wel. Wat maakt deze editie voor jou nu zo speciaal dan? Het maakt het zo speciaal eigenlijk doordat ik zelf echt in mijn werk wil gaan werken met leiding geven. En ik hier ook wel echt de keuze krijg om dat te mogen toepassen. Zo ben ik dit jaar ook projectleider pre-show en kan ik daar een hele mooie crew aansturen om tot een mooi eindproduct te werken. Je bent nu dus bezig met de pre-shows. Kun je ons over een tipje van de sluier oplichten? Ja, we gaan het natuurlijk wel in de show zelf allemaal terugzien. Maar zo gaan we wel werken met 3 verschillende thema's. Waarin we ook bijvoorbeeld gaan kijken naar de artiesten, het management en behind the scenes. Laten we gedeeltelijk wel zien. Het thema van dit jaar is dus het leven. Dit kun je opsplitsen in 3 delen. Eén deel daarvan is het verleden. Nou, vorig jaar was het thema de vrijheid. En het verleden en de vrijheid hebben veel met elkaar te maken. Daarom zijn we nu dus ook in IJsden. IJsden is de eerste gemeente die op 12 september 1944 werd bevrijd. De Tweede Wereldoorlog had uiteraard een hele grote impact op de Nederlanders, omdat we ontzettend werden onderdrukt. Er zijn heel veel mensen omgekomen in deze verschrikkelijke periode. Het aantal omgekomen mensen ligt tussen de 225 en 280.000. Om het leven te kunnen vieren moet je de doden herdenken. Wil jij nu op de hoogte blijven van Nieuwe Honden? Kijk dan zeker het volgende journaal. Groei jij met Nieuwe Honden mee?